even voorzichtig, want blik hier het valpunt. Achter u eromheen. Onder bij onder. Denk op het bankje. 1 raak. 2 raak. 3 raak. En nou, meisje allemaal die skillen en hoe het hier doorheen. Dat was de mee bereiden, ja. Kom op jongens, dadelijk, rechts jongen. Links, rechts. Hey, ho, je maakt meisje voor jou, goed zo. Zullen we samen even doen? Ho. Kom op, skip weer, huppa. De bal erbij. We zien hier nog betrekken zitten. Hoi, dat drinkje. Nou, varen Peter. Nou, Peter. Nou, dat is mijn leverstolen. Hang erover, mag je weer blazen of zo? Ja, dat is zo moeilijk dan met die handen. Blijf ik eens doen en bijna wat stoer, want dat is niks, hè? Oh, ja. Dan maar de leerpistool, ja, leerpistool op 1,5 slag. Maar dan zijn ze in de koningsstoel. Oh. Lang nog in de hast het volledig in de maatje gewoon. Draai een keer, hè? Kom op, man! Het is Ah, hun film is fout, maar wat menar? Wat hier route? Wat ik heb Gebeurt maar net voor niet, hè? Want we maar naast nog niet, hè? Dus je snapt het nog een beetje. Dan kan de haast niet zien dat ze het sneller kennen. Hey Gerrit. Gisteren ik bij Del Kroepen, hè? Oh, wat gebeurt er? Kom op, hè. Vind je dus baksen? Kom op, hè. Dan maar je met de coach. Kom op van je neus, je mag even een inhaalslag maken. Ja. Kom op van je neus. Nou openpakken. Voorzichtig op de strieën, dames.
Speerman in. De klompbakkenstrijder, die kennen ze misschien nog heel goed. De klompbakkenstrijder kennen natuurlijk veel maar de piontjes. De gepubliceerd, maar die is het sturen, dat had er nog net onder controle. Hier, de rechterzaken. Die mijnen zien hier gewoon uit de koel. Hoe een hamburger zo had de vriezer gegaan erin. Johannes zag het ook net, ja? Jo, ze bent er. Daar komt de klop, maar er zit de mijnen, we zien hoe goed dat ze komen. De dames. Perfect. Zeg je hoor, als ze hier zo'n mooie die om de beyondrunning in. Je ziet altijd met de bal naar beneden. Dan moet je de tomaten en het redden dat ze. Echt nog. Nou maar op. Geen kloppen is. Hier met de bal. Je mag je vlaggen die niet meegedaan. Jammer. Dit is een vraag dus echt al een uur zo. Go! Ja, die wordt een beetje lekker, jongen. Kom op, Sigurd! Sigurd! Kom op, Sigurd! Ja! Wat is net? Kom maar aan, kom maar aan, pak. Kom op, Jasperijn. Los! Je zal er onder controle, hè? De familie Tjeens van Hoekstra die dan de speler. Ja, die coach van de voorop bij jou niet wat te zijn. Jo, die winnen. Jammer. Ja, dit begint goed. Had ze nog een keer dagelijks stappen. Dit gaat best. De gebroeders van op. Dus als ze maar eigenlijk gewoon luisteren, dan is het leer. Ken ik wat zwak hier. Boys die mij woord geven, dat hindert ik niks.